Ja, welkom weer bij de Rolstoel Driedaagse in Overloon. Vandaag gaan ze weer op pad. 47 deelnemers. Allemaal mensen uit Holtes, Smax en de grootste groep komt natuurlijk uit Overloon. We maken een tocht van 5 kilometer met halverwege een prachtige tussenpauze. Dat is nog een beetje verrassing voor de mensen. Je weet nog niet waar ze dadelijk stoppen. En allemaal hebben ze er zin in, want gisteren waren ze niet nat geworden, zeggen ze. En we hopen dat vandaag ook het droog blijft. Hey, Peter, de voorzitter van de Zonnegroet. Peter, wat houdt de Zonnegroet in? De Zonnegroet is eigenlijk een afgeleide van vroeger de Zonnebloem. Ja. Alleen wij hebben een zelfstandige organisatie. En het hoofddoel van die Zonnegroet is eigenlijk het bezoeken van mensen die wat eenzaam zijn. Die dus een bezoekje op prijs stellen van een bekende van ons. Dat noemen wij onze vrijwilligers. En die mensen die ze bezoeken, dat noemen wij onze gasten. Daarbij organiseren we dus nog een aantal dingen ter ontspanning. Een van onze hoofditems is de rolstoeldriedaagse, dat hadden we net gezien. Ja. Wat ook een heel groot ding is de verwendag. Dan krijgen mensen dan nodigen wij kappers uit, manicures, pedicures, fysiotherapeuten. Ja. En dan werden mensen een dagje verwend, kapsters niet te vergeten, fotografen. Dan werd een mooie foto van ze gemaakt. Ja, ja. Dus een etentje. En dat noemen we onze verwenddag. Dan hebben we een paar weken terug bijvoorbeeld een excursie gehad naar Martens, waar ze die pelletkachelkorrels maken. Nou, zo proberen we van alles uit. De traditionele kine hebben we natuurlijk ook, dat mogen we niet vergeten. Ja, een spelletjesdag. Kortom, de mensen die niet meer zelfstandig ergens naartoe kunnen, die halen we op en daar proberen we wat leuks voor te organiseren. Dave Smit zijn vrouw. En mijn merkjesnaam is Toos Knillissen. Zeg Toos, hoe vaak had je al meegedaan? De derde keer al. Ja. En hoe vind je het? Ik zal het nooit afslaan. Ja. Zolang als ik het kan, blijf ik het doen. En ken jij Overloon nog goed? Nee, dat zeg ik net, Overloon is zo veranderd. Ja. Veel bijgekomen en veel veranderd. Veel dingen ken ik dan nog wel. Ja. Maar Loon is veel bijgekomen, veel bijgebouwd. Ontzettend veel bijgebouwd. Waar woon je nou zelf? Nog steeds in Holtes? In Holtes nog steeds bij de kapel. Ja. Ik zit al 60 jaar op dezelfde plaats. Okay. Dus maar ik zit er nog her. Je doet het met alle activiteiten van de Zonnegroet mee? Alles. En dat is ook een mooie business. Ja. Want verder heb ik ook niks. Ik heb geen rijbewijs. En ik kan niks. In Holtes is niet veel te doen. Je kunt hier weinig gewoon hoor. Ja, maar zie je nog wel te been dan? Ik heb nou Isias gehad. En dat is nou een beter weer. Ik heb heel slecht kunnen lopen. Ik kon niet meer lopen. Maar nu is het een beter weer. En dan ga ik weer fietsen en dan eruit. Ja. En hoe laat om hier mee te doen? Ach, ik had wat tijd over en ik vind het altijd een mooi initiatief dat mensen op deze manier nog rond kunnen. Ja. Dus ik denk het is een kleine moeite om een paar uurtjes te gaan duwen. Hè. Ja, maar er zit geen familielid erbij? Nee, niet meer. Nee. Dus dat is wel gebeurd. In eerste instantie waren de schoonouders. Daarmee kwamen we in aanraking met het hele rolstoelduwen. Ja. En daarmee ook geduwen dus. En ik heb nou zoiets van, er zijn ook mensen die geen duwer hebben. Dus dan maar op deze manier. Je doet al 3 dagen? Ja, alle 3 dagen. Hoi, hartstikke goed. Daar huren we hè? Prima. Hoeveel keer doe jij alweer mee? Ja, al heel lang. Of 12, 13 keer al denk ik? Ja, zeker. Ja, ik ben de eerste keer al denk ik al. Want ik ben al 95 jaar. Ja, misschien. Ben je gast alles van nou dan? Nee, Marietje Schraven. Maar die was gisteren ook bij, maar Marietje. Ja, die is 99. Maar jij wordt wel 100. Dat weet ik nog niet. 100 word je wel. Ja, dat weet ik nog niet. Daar wacht ik maar af. Zit je nog te been? Niet meer zo goed met de been. Maar de rest is helemaal goed. Ja, maar je kunt de weg wel redden nog. Jawel, ik woon nog op een eigen. Met behulp van kinderen. Dan lukt dat. Ja, dat lukt wel. Goed zo zeg.
loop hier door het bos. Hond die loopt los. En haal ik gewoon weer race af neven het laan. Ja, ik ben eens gaan kijken wie nou de oudste deelnemer is in deze rolstoel driedaagse. En dat is mevrouw van Zutphen. Mevrouw van Zutphen, 99 jaar. En hoe vind je dit, zo'n dag? Een dag? Ik vind het fijn dat de zon er is en dat het terug weer is. Dat terug weer is, ja. Dat je niet nat wordt, hè? Ja. Maar dat wil niemand nat worden, toch? Hoop ik niet. Hey, maar ken je hier de buurt hier? De grondweg wel, maar wat er zit en daar weet ik niks van. Nee, daar weet je niks van, nee. Nee, want dat verandert zo. Maar het ziet er lekker uit en dat is ook gezellig, toch? Kijk, je loopt ook met namens de EHBO, hè? Ja, dat klopt, inderdaad. En alleen? Momenteel wel, ja, maar wisselend daar een beetje af met verschillende leden. Ja, maar als je EHBO gaat, dan wordt gevraagd of je aan een vereniging wilt ondersteunen, toch? Ja, zeker. Ja, wij ondersteunen heel veel evenementen per jaar. Ja. En daar kunnen wij gewoon eigenlijk op inschrijven. Ja. En het is fijn om maatschappelijk betrokken te zijn en iets te kunnen betekenen voor een andere. Ja. En dan doe je nou wel de 3 dagen mee lopen of toch niet? Nee, ik loop nou 1 dag mee, maar misschien volgend jaar loop ik wel 3 dagen mee. Ja, vind je zo gezellig? Ja, ik vind het wel leuk, inderdaad. Ja. Hey Dennis, je bent onderhand de jongste die meeloopt hier. Ja, inderdaad, dat heb ik ook gezien, ja. Maar het gaat hartstikke mooi, het tempo zit er goed in. Ja. Hey, maar kun je een dag nog goed rondkomen? Ja, alleen de buurtzorg heb ik. Buurtzorg, en poetshulp, ik heb alles. En daar komen ze meebrengen. Ja. Hoeft eigenlijk alleen maar te houden. Ja, ja, dat is waar. Ja. Dat lukt dat nog. Ja. Maar je komt de dag goed rond? Ik kom hem rond. Goed zo, hartstikke mooi. Ja. Hartstikke mooi. Ja. Hey, en vond je er wel met? Jazeker, wij doen nou met de kleinkinderen. Ja, allemaal om de beurt in een dag met de kleinkinderen. Dus, dan moet je een loodje trekken, wie wil. Ja, ze staan in de rij. Ze staan in de rij. Meer Kumsjenbruur. Ja. En wie had je nou listen die jou dood? Alle 3. Alle 3 die jongens. Ja, durf nog maar zoveel voorkeur uit te spreken. Ja, de voorkeur? Nee, dat kan ik niet zeggen. Ja, dat doe ik al eens. Alle 3 even goed. Goed zo. Ja. Mevrouw Jeuk, hoe vind je het? Ik vind het geweldig vandaag. Ja? Ja, zeker. Mooi, we hebben goed weer, hè? Ja, zeker dat. Het kon niet beter. Moet toch straks horen, ook weer naar die rij. Nee, want ik vond het gisteren ook niet erg. Nee. En hoe vaak had je al mee gedaan hier? Nou, ik denk een keer of 8. Zo. En zit je ook mee in de organisatie dan? Nee. Je doet gewoon voor plezier. Gewoon het gezicht had en dan doe je dat voor de medemens. Precies. Ja. En wie is de medemens? Die Nabios. Die hoe vind je het? Ik vind het gezellig. Ik moet wel aan de rolstoel. Het is de eerste keer dat ik in de rolstoel zit. Ja, maar zo zie je van slechte been dan? Ja. Ik heb thuis een rollator op de weg al helemaal. Ja. En dan moet ik nou in de rolstoel. En dat is heel anders als zelf lopen. Hè? Ja. Dat is heel anders. Vind je dat moeilijk dan? Ja, in het begin moeten we wennen. Ja. Dan denk je van, daar is weer een stap verder in mijn leven. Ja, klopt. Ja. Dus die omschakeling, dat vraagt tijd. Dat vraagt tijd. Het is de eerste keer dat ik met in zit nou. En ik vind het wel gezellig. Je kunt onder elkaar lekker buurten, dat wel. Maar je zit nou in de rolstoel, maar per se moet je dan ook al in de rolstoel of toch niet? Nee. Dan kun je nog een eindje lopen. Ja, rollator gaat goed. Ja. En kun je ook tien nog goed rondkomen? O jawel, we hebben een goed huis. En, daar wordt toch een beetje bij poetsen en zo, dat wel. Ja. Over alle bergen, ergens heel ver weg, begint hij beneden mergen, zo nee als ik het zeg. In het halve duister, het allereerste licht, weer ik stil en luister en kijk naar uw gezicht. Kleine Jan, kom erbij. Kleine man, kom bij mij. Nou is het goed, het is goed, alles komt goed. Nou is het goed. Henk, je maakt altijd foto's?
Ja, altijd. Het is wel altijd voor de zonnegoed, hè. Dus zowel voor 3 dagen, Rolstoeldaagse als ook voor andere evenementen. Ja, en is het een echte hobby voor jou? Ja, het is een beetje gedwongen, hè. Het is een beetje ringerold, zou ik maar zeggen. Ja, want je hebt gezegd voor hier doen, maar welke vereniging doet nog meer dan? Nou, ik zit ook bij de Duofiets, zit ik als vrijwilliger bij. Dan doe ik ook de website en de zonnegoed op de website. Oh, je hebt alles bij? Ja, een beetje hobby hoor. www.zonnegoed.oas.nl. Juist, en daar kunnen we alle foto's van zien. Ja, allemaal. Weet niks van bewaren, weet niks van groot of klein. Geluid van de fanfare, hoe het rukt in een trein. Als bestuurslid dan hier langs de kant, dan doet het een beetje... Dan ga ik even langs de kant staan. Dat doet een beetje pijn of niet? Ja, dat is jammer. Ik zou graag meedoen, maar volgend jaar weer. Ja. Hè? Daar gaan we weer voor. Maar je ziet dat alles goed gaat, hè? Het is gewoon heerlijk. Ik zeg van mooi weer. Ik vind het fijn dat het droog is. Ja, weet je ook? Ja, heerlijk toch? Ja, maar de regenjas en een poncho is niet zo geweldig, hè? Ja, ik vind het echt mooi. Ja. Wat is er gebeurd? Was je eruit gevallen? Heb jij dat eruit laten vallen? Nee. Hoe kan dat dan? Dat ging vanzelf. Ja, ging dat vanzelf. En dan doe jij er wel mooi oprapen. Ja. Oh, dat is wel netjes zeg. Hey Piet, je ziet lekker hoe moeder aan het voortdouwen. Ja. De tweede dag. Ja. Dan gaan we er tegenaan. Ja. Dat weten we wel. Je doet al dagen met lopen dan? Nee, morgen mijn dochter. Ik heb het gisteren ook gedaan. En morgen doet mijn dochter. En je wist het lekker af? Ja. Ik wil een keer met mooi weer lopen. Hoe is het? Dan heb je misschien wel de gunstigste dag gekozen. Ja. Ik denk het al. Ja? Nou, gisteren ging het ook wel. Ik zeg naar moeder toe. Ja. Zeg mevrouw Peters, hoe vind je het? Ik vind het hartstikke mooi, zolang ze kan ik ook met. Ja. Als je me maar willen doven, dan... Ja, maar dat moet hij. Ja. Ja, niks te willen. Ja. Ik denk dat je vroeger zat gedood had, Piet Fruit. Dat laat maar anders hem zien. En vroeger was onze Piet naar mijn luisteren, en nu moet ik naar onze Piet luisteren. Ja, en doe je dat ook dan? Ja, als me gelegen komt. Als het uit komt zeker? Ja. Ja, hou het in de gaten, die mensen gezegd, dat weet ik wel. Ja, dat gaat. Als het uit komt, dan willen ze wel luisteren. En meer dood. En mijn oudste dochter, mijn oudste kleinkind. Ja, gewoon heel goed. Ja, dat had ik ook gedacht. Anders zetten we hier langs de kant hier. Hey, mevrouw De Hoog, hoe gaat het? Het gaat, ik heb het hier prima naar de zin, hoor. Ja? Ja, ik woon hier ook hier. Ja. Een grote tuin en dat is mijn alles. Ja. Ik heb trouwens niet voor het huis gekozen, maar voor de tuin. En dan kreeg ik het huis bij. Oh, dat is ook makkelijk dan. Je komt eigenlijk oorspronkelijk uit Beugen, toch? Beugen, ja. En hoe lang wonen dan hier al in Loon dan? Ik denk 16 jaar, denk ik, ja. Oh, zo. Ja. Op waar ik nou woon, ja. En hoe was die omschakeling? Jawel, ik ben heel makkelijk. Heb je er familie mee lopen hier? Nee, gewoon vrijwillig. Gewoon vrijwillig. Sociaal werk doe ik. Ja, sociaal werk. Pensionado's hebben er mooi tijd voor. Ja, zeker, dat moeten we doen. En je loopt geen, je fietsscher? Ja, fietsscher, dus wat dat betreft is het heel mooi. Een kwadscher met die mensen? Ja, weet je ook, dat is helemaal mooi hè. Ja. De gezelligheid, een beetje flauwekul maken. Ja. Wat wil je nog meer? En hoe vind je het? Leuk. Ja? Heel leuk. En ken je deze omgeving hier? Ja, we zijn hier vaak genoeg gefietst. Ja. En zie je ook nog de been? Jawel, dat wel. Maar met de rollator. Als ik thuis doe ik nog gewoon naar, als ik weg ga de rollator. Maakt hij dan al wandelingetjes nog? Maakt hij al wandelingetjes nog? Ja. Zit hier in Huizenloon? Ja. En hoe bevalt dat? Appartement. Ja, begin echt te wennen nu onderhand voort, ja. Ja, want je komt van een ouderlijk huis naar een appartementje. Ja, dan moest natuurlijk ook de een en de ander wat missen natuurlijk, hè? Ja, veel. Moest ik veel missen, ja. Maar dat te lang geduurd dat je eraan moest wennen dan? Nee, dat valt achteraf toch wel met. Ja. En wat vind je van dit initiatief? Heel mooi. Ja? Deur gewoon. Ja. Hoe is het met de oors? Goed. Ja. Ja. Dus jawel,
Mooi initiatief, hè? Dat is ook geweldig, ja. Genieten ervan en dan lekker de loon 5 kilometer te doen, hè? Ja. Zo lang is het ook niet, hè? Nee, ik vind het van nee. Want ik doe ook veel wandelen, dus dan hoeft niet... nee, het is geweldig, ja. Goed zo. En het weer met, of wil er meer, hè? Wat voor sport doe je dan nog? Gewoon ritmische oefeningen op muziek. Oké. Ritmische oefeningen op muziek. En dan is het ook nog met die knotsen, dat die vooral toe doen? Ja, maar dat doen wij niet, hoor. Nee, de kells doen dat niet? Nee. Nee, die slaan ze toch kapot. Die slaan ze toch kapot, ja. Hoe ziet een dag eruit? Je staat 's morgens op en dan? Ga je dan de krantje lezen of wat ga je dan doen? Ja, dan ga ik eerst alles opruimen en wat er te veel is. Ja. En dan opruimen het goed netjes is als het volk komt. Ja. En als er iemand komt, maar er komt niet veel meer door. Dus het rustiger worden. Ja. Hoe ouder je wordt, wordt het steeds rustiger. Rustiger. Ja. Leni, woont echt nog een kleinzoon. En hoe is dat om te doen? Ik vind het prachtig. Hey Robbie, ja. Ja, die mensen hebben die komen al niet meer vaak buiten. Nee. En als je dit ook kan betekenen voor ze, dat vind ik mooi om te doen, ja. Kijk, zo'n mooi pertjestok hier zo, wat mooi hè? Ja, ze slaan op de vlucht hier. En toen zei hij van, ik ga je oma's mooi douwen, want die had al zoveel mee gedaan. Ja, ik wou ook vorig jaar al duwen, maar dat ging niet door helaas. Ja. Een rolstoel, dat is even wennen denk ik, of niet? Ja, dat is zeker wennen. Zeker als er zo'n rolstoel 3-daagse is, dan is dat nog meer wennen als het normaal is. Ja, want ter verduidelijking, we hebben jaren hebben we samen al gefilmd. Geen gefilmd en niks geïnterviewd. Wat nou iemand anders doet, je kunt het helaas niet meer. Moet vooral dat je een gek gevoel zien, of niet? Ja, dat is het zeker. Dan staat het toch wel even weer stil wat dat betreft. Waar je dus voor een paar jaar terug nog allemaal koerst en dat je dus dat nou niet meer kunt. En dat je dus ook verplicht ziet om in een rolstoel te zitten. Ja. En dan geef ik niks om in een rolstoel te zitten, maar met zoiets wat ik al het keer gedaan heb gefilmd en alles. Ja, dat lukt me niet meer. En dat vind ik inderdaad jammer. Ja, niet zowel de gezondheid op zich is goed. Het is alleen het lopen, hè, die bewegingen en dergelijke. Die moeten dus, een beetje af en toe de evenwicht kwijt. Ja. Dat is lastig dan, hè? Ja, dat brengt de Parkinson brengt het met, hè. Dus, ja, gewoon moed houden, hè? Ja. En toch proberen het beste van te maken, hè? Zo is het dan toch, hè? Maar ik gooi altijd met. Okay, dat is wel leuk om te doen, anderen. Ja, want je zit eigenlijk iemand altijd wel ergens verklaard, hè? Ja. Als er iets ergens te zien, dan zeg je er al. Ja, en ik zeg wat mensen altijd voor ons, wat mensen nog kunnen betekenen, doen we geer. Kan ook iedereen aanrooien. Het is hartstikke gezellig, leuk. Ja, want je hebt bij ons ook de Haanse golfkarken en dan doe je besturen. Ja. En dan papa filmen en ik interviewen. Ja, nou is geen golfkarken maar besturen, nou bestuur ik een rolstoel, hè? we zien er eigenlijk van alle kanten op terug uit gegaan, hè? Alles terug uit, maar... Zo gaat het ook, hè? Ik wil net zeggen, als je voor de mensen zo nog wat kunt doen, dan is allemaal hartstikke leuk. Ja, dat was dan weer de rolstoel 3-daagse in Overloon. Iedereen is weer goed aangekomen hier bij de kerk, waar we ook begonnen zijn. 20:08, einde van de tocht, de rolstoelen gaan de kerk in. En morgen is het nog 1 dag, dan zijn we er niet bij. Maar vandaag was het gewoon perfect. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken en tot de andere keer. Houdoe!